Nog een aantal weken en dan barst het carnavalgedruis weer los. Onder andere hier in de gemeente Drimmelen. In Maarden, in de Ameral waar we vandaag zijn, heeft de jeugdstichting van carnavalsvereniging De Mayonnaise bedacht om een knutselmiddag te organiseren voor de jeugd. Om een boost te geven aan de deelname van de kinderoptocht. Omroep Drimmelen is vandaag aanwezig om getuige te zijn van de allereerste knutselmiddag. We zijn erg benieuwd hoe de opkomst is. Bart Hermans, je bent voorzitter van het kindercomité van CS De Mayonnaise. En wat we hier meemaken, is wel redelijk uniek, hè? Ja, we hebben dit jaar voor het eerst hebben knutselmiddagen georganiseerd voor de kinderen op De Mai. We hebben twee woensdagmiddagen georganiseerd om kinderen kennis te laten maken met carnaval. En met het bouwen van een wagentje of het bouwen van een creatie om mee te doen in de optocht eventueel. En de opkomst is heel goed. Ja, de opkomst is heel goed. Ik had het niet verwacht. Het was natuurlijk een beetje afwachten, want we hebben geen inschrijvingen gedaan. Zo. Het is gewoon een open middag waar iedereen kan komen knutselen. Maar het gaat perfect. Ik ben heel blij. Hoe kom je aan al het materiaal? Nou, we zijn gesponsord door verschillende bedrijven. Die hebben we allemaal benaderd. We hebben eerst afgewacht wat voor materiaal we allemaal kregen. En op basis van de materialen die we gekregen hebben, hebben we creaties bedacht. En die laten we de kinderen nou namaken. Of in ieder geval hebben ze een voorbeeld om daar iets mee te kunnen doen. We zijn al eventjes onderweg. Krijg je al reacties? Ja, ik krijg louter positieve reacties van zowel ouders als de vrijwilligers, als de kinderen zelf. En dat is toch het belangrijkste. Masker aanmaken met papier. En ga je hem daarna ook beschilderen? Ja. En weet je al waar je hem voor gaat gebruiken? Voor carnaval natuurlijk. Ja, maar wat voor iets ga je uitbeelden met carnaval? Dat weet ik nog niet. Ik zie hier een hele mooie... Wat ben je eigenlijk? Ben je een hond? Wie heeft jou zo mooi gesminkt? Ikzelf. Heb je dat zelf gedaan? Heb je dat geleerd hier? Ja, thuis kan ik het ook wel zelf zonder spiegel. Hoe heet jij? Daan. Daan, en wat kom je hier vanmiddag doen? Knutselen. En wat heb je al geknutseld? Een masker. En mogen we die zo zien? Hij is nog niet helemaal af. Is die aan het drogen? Ja. Ik vind jullie nu al mooi zien en jullie zijn nog maar net begonnen. Ja, we zijn een clown aan het maken met een rode neus en dan doen we dit na. Nou, dan moet je dat boekje maar eens pakken en even aan de cameraman laten zien. Even stilhouden en dan weten ze thuis hoe jij over een kwartiertje, 15 minuutjes eruit ziet. Ja, dan weten ze thuis dan direct wel. Ja. Nou, ik ben benieuwd naar het eindresultaat. Dan komen we nog even bij je kijken, oké? Ja. Ja. Oké, doei.
En vinden jullie het leuk zo'n middag? Ja. Ja. Ik vind het ook leuk. Ik kan het me voorstellen. Ik vind dat het nu al mooi ziet, maar ik denk dat je nog wel even wat meer moet doen, hè? We zijn bezig. Ja, we zijn eigenlijk bezig met mijn skelter daar zo. En ja. Die mooie daar. Ja, die is van mij. En wat wordt het uiteindelijk, weet je al? Ja, een raceauto. Wauw. Mirjam Kielestein, een bekend gezicht hier, een van de vrijwilligers. Heb je tijd vrij kunnen maken, zo'n drukke zaak? Ja, natuurlijk heb ik tijd vrij kunnen maken. Dit is een goed initiatief om de carnaval voor de kinderen een boost te geven in Maarden. Want jij bent een van de initiatiefneemsters van deze middag. Ja, samen met Bart, Colinda, Erik, Ilse. Ja. Je hebt echt een hoop vrijwilligers, hè? Hoe lukt dat zo? De carnavalstichting bestaat natuurlijk uit een hele hoop mensen. En die mensen die zijn allemaal carnavalsminded. Dus die hebben er ook zin in om die kinderen dat mee te geven. En ik vind het heel belangrijk dat het gebeurt. Ja, want het is natuurlijk een cultureel erfgoed wat we hoog moeten houden. Ja. We hebben een aantal kinderen geïnterviewd en iedereen is laaiend enthousiast. Dus volgens mij is het al een groot succes. Volgens mij is het ook een succes. Brede glimlach. Wauw. Vinden jullie het zelf ook mooi? Ja. Ja. Prachtig. Jullie kunnen echt zo de eerste prijs winnen, denk ik. Ja.